Wij vregen fjouwerzaakkundigen naar de kansen van Suzanne Schulting. Te beginnen met shorttrack bondscoach Jeroen Otter. Hij, Jan Schulting en collega shorttrackers Daan Breusma en Itzhak de Laat. Hoe goed is Suzanne op dit stuit? Nou ja, dat laat zien. Als je gewoon, weet ik wat heeft ze, 4 of 5 keer nu goud gewonnen in 3 wedstrijden. Nou, dan ben je gewoon heel erg goed. Ja, ze is hartstikke goed, maar er staan 2 regels in het shorttrack. Blijven staan en niet gedisqualificeerd worden en dan pas doe je mee om de knikkers. Ik denk dat die gewoon de beste is in Europa op het moment. Ik denk dat ze wel van die Sofia Prosvinova les gaat krijgen, want die is ik heel goed. Hoe wichtig is dit EK voor Suzanne? Ze wil de beste zijn. En dit is een podium om de beste van Europa te kunnen zijn. En dan in eigen huis. Wat wil je nog meer? Dat is het belangrijkste toernooi van het jaar. En het is in Nederland. Voor je eigen publiek. Olympisch kampioen. Dat is het enige wat geldt op dit moment is natuurlijk om daar Europees kampioen te worden. Ja, dit is een spektakelstuk. Hè? Als je vrijdag, zaterdag, zondag in Dordrecht, ja, praktisch uitverkocht zeg maar. Dat is natuurlijk, dat zet shorttrack op een ongelofelijke manier op de kaart. Wordt Suzanne Europees kampioen? Ja. Daar werken we heel hard voor, daar hebben we heel hard voor gewerkt en daar werken we de komende week nog even heel goed aan. En dan heeft ze echt een hele grote kans om Europees kampioen te worden. Ja, zeker. Ik bedoel, als je kijkt hoe ze op de wereldbekers wel echt gedomineerd heeft, dat zie je eigenlijk niet vaak in shorttrack, omdat het toch vaak dicht bij elkaar ligt. Dus ja, ik denk dat ze veel druk krijgt in Dordrecht, maar dat is ook terecht. Ik bedoel, ze is denk ik wel gewoon de beste dame op dit moment. Maar als ze gewoon dat wat ze in de wereldbeker ziet, dan wordt het een makkelijk.